Merhaba oksijenlerim, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı desteklediğinizden dolayı teşekkür ederiz. Bugünkü sanatçımızın ismi Harriet Tufnir. Harriet, Haino'da yaşayan bir sanatçımız. Kendisi doğa ile iç içe yaşayan bir sanatçı. Tarihe bakılacak olursa tarih boyunca sanatçılar doğadan etkilenmişlerdir. Hatta sanatçıların ilham kaynağı çoğunlukla da doğa olmuştur. Aslında şöyle de diyebiliriz. Doğaya ve çevreye sanatçı gözüyle bakmak sanatsal öğrenmenin bir başlangıcıdır. Hatta doğanın kendisi de bir sanat eseridir diyebiliriz. Yani doğada var olan sürekli ve canlı sanat en güzel sanat örneğidir de diyebiliriz. Aslında sanat bir bilim gibi doğayı inceler. Az sonra doğada dolaşan, doğayı inceleyen ve doğadan oksijen alıp bizlere de harika eserleriyle oksijen veren bir sanatçı ile tanışacağız. Hoi Henriette. Hoi, Mirja. Bedankt dat we hier mogen komen filmen. Ik vind jouw werk heel erg interessant, want je maakt heel veel dingen over natuur, maar je leeft ook midden in de natuur. Ja, wat kun je vertellen over het werk achter jou? Het werk achter mij, dit schilderij? Ja. Ja, het heeft een titel. En de titel is Sinaï. En Sinaï kent iedereen eigenlijk wel, het is een woestijn. En als kind stelde ik mij dat altijd voor als een woestijn met allemaal zand en nog eens zand. Toen ik daar was, toen zag ik bergen en rotsen en prachtige kleuren, allerlei okerkleuren. Paarse okers, gele, bruine. En zoiets inspireert me dan en dat neem ik dan weer mee terug naar huis, zo'n herinnering. Opeens schilder je iets en dan weet je van ja, dat is die woestijn. Ja, dit schilderij is ook een olieverf. Het is een serie van 4. En deze heeft ook ja, die landschappelijkheid, net als dat Sinaï schilderij, alleen dit gaat niet specifiek over één plek. Dit schilderij gaat eigenlijk, of de hele serie gaat eigenlijk meer over zwerven door het landschap. Dus gewoon er zijn en het beleven. En zo'n schilderij, hè? Als je bent ermee bezig en je laat je intuïtie op los en je herinnering, die komen allemaal samen. Wanneer is het af? Dat weet je. Meestal ben je er bijna. Ik denk dat iedere schilder herkent dat. Het is bijna, ben je er. En dan moet er nog iets gebeuren, waardoor je het of helemaal verknalt, of het is echt, nou ja, de finishing touch. Het is echt de handeling die het werk compleet maakt, of net even losmaakt, of net weer even ietsje meer ruimte geeft. En van dat moment ben ik me altijd bewust en dan draai je natuurlijk altijd omheen, want je weet dat het moet gebeuren. Ja, dat is een risicomoment. Ja, Harriet, ik zie daar ook allerlei foto's, hè, want daar ben ik dus ook nieuwsgierig naar. Wil jij iets over vertellen over die foto's? Ja, het zijn allemaal familiefoto's eigenlijk. Dit is echt zo'n leuke zwart-wit eind 60 jaren foto. Dit is mijn moeder. En die ziet het hoofdje van een van mijn broers te boetseren. Maar ik vind het een hele mooie foto, want je ziet gewoon dat ze met zoveel liefde en aandacht dat aan het doen is. Is heel creatief en artistiek. Zoals altijd, zolang als me als kind herinneren aan het boetseren, schilderen, emailleren, edelsmeden. Nou ja, ik kan ze gek niet bedenken, ze deed het wel. Dus ik denk echt dat ik dat van haar geërfd heb. Maar ook dat ik heb meegekregen dat het normaal is om dingen te maken en om van mooie dingen te houden en aandacht voor mooie dingen te hebben. En ik vind het een mooie foto, dus ze staat gewoon altijd achter mij. Dus je bent eigenlijk opgegroeid in een gezin waar creativiteit voorop stond? Ja, nou niet voorop, maar wel een heel belangrijk onderdeel was van het leven. Heeft dat je ook gevormd, denk je? Dat je daar heel veel van meekrijgt. Ja. Maar ik zie ook boerenpakjes. Deze bedoel je? Ja. Ja, en dit is mijn oma en dit zijn Zeeuwen. Dus mijn vader is een Zeeuwse afkomst. Okay. En het waren boeren, inderdaad. Dus dit is mijn oma, ze was toen iets meer dan 2. Ik lijk heel veel op die oma. Oké. Zij is in 1898 geboren, ze is heel oud geworden. Maar als ik foto's van haar zie, ook dat zij jonger was, dan zie ik gewoon mezelf.
Behalve dat ik vind dat ik op haar lijk, heb ik ook een gevoel bij wat jij ook zegt, die boerenafkomst. Ja, oké. Ja. Gevoel bij boerenafkomst. Leg eens uit. Nou, ik woon hier natuurlijk op het platteland, Ja, tussen ja. de boeren. En die zien mij altijd als een stadsmeisje. En dat ben ik natuurlijk ook, alhoewel ik op de Veluwe ben opgegroeid. Ik voel me gewoon wel thuis in de natuur, maar ook op het boerenland. Maar Harriet, ik zie ook allerlei soorten werken hier aan de wand hangen. En ik ben wel benieuwd, is dit ook olieverf of wat is het? Nou, wat hier hangt en staat en deze en alle gekleurde doeken eigenlijk, dat is allemaal tempera. En tempera is verf op basis van eigeel. Ik heb van een bevriende kunstenaar die overleed en toen heb ik zijn pigmenten gekregen, Rudy Ludwig. Okay. Daar onder die tafel staan een paar bakken vol met potten met de prachtigste pigmenten. Nou, hier zie je zo'n schilderij met die tempera. En tempera is schilderd heel anders dan olieverf. Ja, klopt. Ik had echt het gevoel dat ik opnieuw moest leren schilderen. Ja. Want de streek met de kwast is veel korter en de kleuren werken heel anders. En droogt ook iets sneller op. Ja, het droogt sowieso heel snel op. Ja. Ja, ja. Hieronder zie ik 2 van die bijzondere schilderijen. Ik weet niet wat het is, maar tekening, aquarel. Het is ergens op geschilderd. Het is geschilderd op landkaarten. Oh, oké. Dat zijn kaarten waarop ik heb gelopen. Een oerwoudreis. En dit was mijn eerste reis naar een tropisch regenwoud. 30 jaar geleden. En dit is een dagboekje van die reis. Oh, dat is wel heel bijzonder. En er zit zelfs nog een luchtje aan. Dus dit had ik onderweg bij me. Daar verzamelde ik dingen in. Daar schreef ik dingen. Bij thuiskomst had ik zo'n verschrikkelijke heimwee naar het bos en naar die hele ervaring. Nou ja, dan kan je wel janken en zo. Ik doe ze heel lang, zo'n gevoel. Ja. Dat kwam ook wel omdat dit de eerste confrontatie met zo'n bos was. Toen ben ik eigenlijk die kaarten waar ik op heb gelopen, die heb ik gekopieerd. En die heb ik als basis gebruikt voor een hele serie werken. Waarin ik eigenlijk in mijn herinnering weer die toch terug ging maken. Je ziet ook wel teksten. Dat zijn teksten die ik dan letterlijk uit mijn dagboekje heb weer teruggebracht in het schilderij. Maar je ziet ook allerlei elementen die hieruit komen. Oh, die ik dan weer terugteken daarin. Het is eigenlijk een soort heimwee schilderijen. Dat is nog een grotere serie. Ja. Ja, tekst en beeld, dat... Ja, nou dat vind ik sowieso iets interessants. Ja. Tekst en beeld. Maar deze heb ik nu even hier neergezet. Normaal hangen ze op de slaapkamer. Oh, oké. Nou. Dus de rest is zoals het altijd is, maar dit wil ik even laten zien, omdat het een soort... Ja, omdat het 30 jaar oud is. Ja, precies. En ook omdat het een soort begin was van dat je steeds beter weet wat je eigenlijk wil als kunstenaar en wat je zoekt. En waar je naartoe wil, letterlijk en figuurlijk. En sinds vorig jaar ben ik met lithografie bezig. En ik wilde dat eigenlijk al veel langer. En het komt eigenlijk omdat lithografie is een grafische techniek. En die afdrukken die hebben iets fluweligs. En daar hou ik gewoon ontzettend van. En dat wilde ik altijd alles zelf doen. En daar ben ik dus mee begonnen vorig jaar in Basement Press in Diepenheim. Onder leiding van Aad Hekker, de meester steendrukker. Je werkt dus op stenen. Die zijn heel zwaar. Als je die wil verschuiven, dan moet je ze echt omarmen. Dat vind ik ook heel mooi en dan kun je ze zo naar je toe trekken. Maar die stenen moet je slijpen, die moet je grijnen, zodat je een heel mooi oppervlak krijgt. En je denkt, de steen is hard, maar steen voelt eigenlijk heel zacht. Het is heel poëtisch allemaal. Dan ga je daarop tekenen. Het is een potlood waarmee je kan tekenen. Het is een vet potlood. Je kan ook vette inkt gebruiken. Dan ga je tekenen of schilderen op zo'n steen. En dan komt de volgende fase. Dan moet je je tekening fixeren op zo'n steen. En dat gaat met gom en met salpeterzuur. Dat moet precies op elkaar afgewogen zijn. Er kan heel veel fout gaan, maar zo prepareer je die tekening op je steen. En dat moet een nachtje blijven zitten. En de volgende dag ga je dat eraf halen en dan ga je de steen inrollen met inkt. En dan kun je hem op een hele grote pers afdrukken. Ik kan het dus niet hier in mijn atelier doen, ik doe het alleen maar daar in zo'n werkplaats.
Dit is bijvoorbeeld een tekening met zo'n soort potlood gemaakt op de steen. Oh ja. En dan afgedrukt. Nou, je ziet wel dat het een beetje korrelige lijn is. Nou, dat is juist wat ik mooi vind. Nou, dan heb ik zo'n afdruk en dan denk ik, ja, wat zal ik er eens mee gaan doen? Nou, dan maak ik zo'n vel smerig. En dan druk ik er zo'n kleur overheen. Oké. Je kunt ook de steen helemaal... het is een principe van water en vet. Dus de poriën van de steen die het water aanzuigen, daar komt de inkt niet in. Tenzij je echt zo tekeer gaat op die steen dat die droog wordt. En dan gaat de inkt ook op de stukken zitten waar die niet mag komen. Dat kun je dan weer gebruiken in een afdruk natuurlijk. Eigenlijk ben je heel ecologisch en wetenschappelijk bezig eigenlijk. Hè? Want je moet bijna weten hoe de werking met natuurlijke elementen en wat je doet. Ja, je moet het weten, maar vervolgens moet je ermee gaan spelen. Okay. En dan moet je loslaten dat je het weet. Okay. En je ziet gewoon allemaal dingen gebeuren. Ik heb hier een hele andere tekening. L'arbre et la main. Okay. Dit is de basistekening. En dan... Dit is dezelfde boom, maar dan met een andere eroverheen. Zo heel mooi. Het heeft meer gelaagdheid natuurlijk. Hè? Maar dit is gewoon de eerste stap. En daar met deze ga ik dan spelen. En dan krijg je allerlei unica. Je kan er niet eentje herhalen, want ze zijn allemaal anders. Oké. Ja, Henriette, alle kunstenaars hebben natuurlijk ook dummies, hè, zoals ik weet niet hoe jij dat noemt natuurlijk. Of boekjes of dummies. Goed, en dat heb jij natuurlijk ook. Ja. Wil jij iets laten zien? Ja, eigenlijk werk ik altijd in een paar dummies tegelijk. En ik heb gisteravond ging ik dus even zoeken, maar ik denk dat ik er wel zeker een stuk of 30, misschien nog wel meer heb. Ja, je kunt altijd, ook als je maar een uur hebt, je kunt altijd wat doen. En je denkt altijd ergens aan en je wil altijd dingen onthouden die je mooi vindt, van poëzie of van ideeën. Dus dan ga je dat opschrijven of schilderen. Dit is een boekje waar ik nu mee bezig ben. Maar het zijn... ook weer tekst met beeld. Ja, inderdaad, ja. Wel vaak die combinatie. Heel vaak over bomen. Oh, dit is wel grappig. Hier staat toevallig net een titel. Tree, have you noticed me? En dat komt uit van de nieuwste cd van Nienke Laverman. Dit is de titel van een van haar liederen. Tree, have you noticed me? Dat vond ik zo'n mooie titel. Die heb ik ook meteen gebruikt voor een hele serie lito's. Maar nu open ik dit boekje en dan zie ik dat ik het hier voor het eerst heb opgeschreven. En als je dingen niet opschrijft, dan onthoud ik het ook niet. Of niet meer helemaal precies. Maar nog even over die titel. Ja. Tree, have you noticed me? Wij gaan altijd van onszelf uit en wij kijken om ons heen en naar de bomen. Maar dit gaat over, hoe zien de bomen ons? Maar ik vind het een hele intrigerende titel. Ja, zeker. Dit zijn bijna echte werken in plaats van krabbeltjes. Ja, dat komt ook omdat deze nog weer net iets groter is. Hè? Mijn oog vat meteen weer wat ik hier heb opgeschreven. Langzaam dringt tot ons door dat wat de natuur altijd al heeft geweten. Dat we één zijn, uit hetzelfde hout gesneden. Dat we de boom, de bloem, de egel en de mier zijn. Vis en vos, God en modder en sterrenstof. Dit is een boek van vezel van bananen. Met katoen. Maar ik zoek eigenlijk even iets van mijn lievelingsdichteres. Oké. Szymborska, is een Poolse dichteres, die is al overleden. Dit is ook al mooi. Dit is trouwens een heel klein fotootje van haar hand. Houdt ze papieren vast. Hoe moet ik leven, werd me in een brief gevraagd. Door iemand die ik van plan was datzelfde te vragen. Opnieuw en zoals altijd, zo ziet men maar weer, bestaan er geen dringender vragen dan naïeve vragen. En soms is het ook gewoon alleen maar beeld. Nou ja, zo maken we de boeken vol. Maar leven zonder kunst? Leven zonder kunst? Nee, dat kan niet. Nee, ik denk kunst verruimt ons bewustzijn. Kunst geeft ruimte in hoe je naar dingen kijkt. In wat je met dingen kunt. In hoe je dingen verbeelding kunt geven. Ik denk dat we meer compassie met dingen hebben door kunst. Omdat kunst vraagt je om dingen aandacht te geven. Als je aandacht aan iets geeft, dan kun je het echt zien. En dat geldt natuurlijk voor aandacht geven aan de natuur, maar ook aandacht aan mensen. En als je je daarvan bewust bent, denk ik dat
een enorme rijkdom te pakken hebt. Maar is kunst dan een soort van bewustwording? Wat is kunst eigenlijk dan? Wat is kunst voor Henriette? Ruimte. Ruimte om dingen te zien, om dingen te maken, om dingen toe te voegen, om er zelf te zijn.